jongens! Wat binnensmonds gevloek. Die denken dan, godverdomme, hebben ze ons bij de buurt. Ziet je al begonnen, hè? Moet er nog iemand komen? Nee, we gaan eerst koffie drinken. Och, kijk nou toch. We hebben een jarige, dus drinkt we eerst koffie. Dat is zeker die mevrouw. Ja, dan moest ze trakteren zeker. Nee, ik moet niks. Och, je moet niks. Maar je doet het wel. Wat doen dat? Heb je ook nog iets bij de koffie? Ook dat? Heb je al bos gerekend? Nee, dat moet ik verdorie. kijken. Karen. Wilt zoetjes? Ik heb nog op de melk vergeten. Je wilt geen de melk houden. Ja, als we het geweten hadden, dan hadden we dat meegenomen. Is dit vaste preek? Nee, we doen Nee. normaal zo de boelen. Koffie is niet vaste prik. En dit ook niet. Nee. We doen normaal zo de boelen, maar het gaat helaas met ons drieën. Hè. We moeten ook afstand nemen dat we het geven. Ja? Met beleid, hè? Alles met beleid. Alles met beleid. Maar, zon lekker weer. Ja, Lekker naar boete, frisse neus halen. daar gaat het over. Allemaal uit het dorp. Allemaal niet. Ja? Ja. Ja, want ik zie maar hier in de fiets. De Ja. rest is te voet. Ik ben met een auto. Ja, maar die kunnen we het uitrusten. Goed, oude kerk. Een oude kerk. Een oude kerk, ja. Maar, Ja, daar kennen we er einde. ja. Daar hebben we eens een keer een opname gemaakt. Ja, die, ja, People. wat de roes van Pusjes hebben gekocht. Ah. Die altijd aan het verbouwen is. En dat waren altijd voor- Ja, sorry, maar... Zo, nee. Nee, ja, nee. Ja, nee. Wie, Je kent wel, misschien met 3 in één tas drinken. Om er één tas... dan begin ik wel. Dat is niet erg, hè, jongens. Ja. Nee. Hey, allemaal tijd om te jeu de boelen. Allemaal. De macrostief, ja. Macrostief, ja. En dit was toen niet, het was. Oh, kijk toch. We weten precies ook wie was. Oh, kijk, je weet het precies wat er smaak is. Ja, zie je, luister geen gezien, hè. Kijk, en dit... Dat is appel. Nee. Viezen. Maar die was zo niet. Lekker. Sorry. Of is we kennen elkaar al langer als vandaag. Ja. Hoe lang ik kom ervan uit, als je elkaar lang kent, Ja. dat het niet van het jeu de boelen is. Nee, klopt. Waar kent je elkaar van? We hebben wel samen gefietst. Maar de mannen van ons die waren bij de fietsclub voor Flash. En dan zijn we dan eigenlijk samen ook gaan fietsen. Hè? Met dezelfde club of weer apart? Nee, met stellen bijeen eigenlijk. Ja. Allemaal met de voetelfiets natuurlijk. Sinds de mannen niet meer met de renfietsen gaan, Wow. gaan we allemaal met voetelfietsen. Kijk. En wat is de actieradius dan? Nou, we gaan niet zo ver meer. Maar even. We gaan niet meer zo heel ver. Nee? Nee. Helaas kan het voor mij niet meer zo. Door een handicap. Dus, Kan ik haar niet meer fietsen, waar? maar niet meer zo wiet. Nee. Ah. Nee. Dus. Het kan nog wel. Het kent nog, gelukkig wel. Hè? Ja. Het glas is half vol en niet half leeg. Ja, dat meen ik. Hey, en dus jij wordt niet bij de fietsende dames in het begin. Nee. Die kennen Ja, wel- wandelen. Ja, we wandelen. We doen nog iedere dag eigenlijk wandelen. Als het niet Iedere dag, praktisch was. ook met z'n drieën. Nee. Oh, dat ziet geen twee dan weer. Oké. En heb jij dan samen ook nog iets? Nee. Nee. Ja, tjus de boel. Jeu de boel. Maar normaal gesproken zou je verwachten dat het drukker is op de Jeu de Boelbaan. Ja, maar het is Dat heet, corona. dat heet puur met... want is dat ook een vereniging? Nee, Nee? zeg het niet bij een vereniging. Want met hoeveel ziet je normaal? Veer. 4, 5, ja. Ik ook aan staan. Nee. En allemaal dames dan? Er zijn nog heren wat doen. Hè. De heren komen bijvoorbeeld vanmiddag.
op dinsdagmiddag hebben de heren eigenlijk hier de baan gereserveerd. Ja? Dat gaat via de WhatsApp of zo? Via de WhatsApp. De Jeu de Boel app? Ja. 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 Het de Jeu de Boel app ook een bepaalde naam? Nee. Nee? Ja, Ja? zit op. Oh, Nee, ach, Jeu is de dat? Boel, maar roosteren. Oh ja, gewoon Jeu de Boelbaan. Jeu de Boel Oost. Ik moet zeggen, dat is wel we willen ook- een luxe onderkomen. Dat al niet. Door weer alle bel bewaard. Maar dan mogen Heb we je niet het in zelf komen. gemaakt? Dat hebben de mannen dat gemaakt eigenlijk. En die hebben nog binnen hebben die een Jeu de Boelbaantje. Nee. Ja, Ja, met serieus. welkes. Ja, ga maar kijken. Een indoor Jeu de Boelbaan. Kan ze dat zien, Mitch? Ik ben ook aan. Aan de oh ja. Oh, Dat is gelijk weer. dat is kunstgras. Oh, die mannen hebben wel humor. Ja. Ik heb eigenlijk niet gekeken, schiet er ook een koelkast in? Nee, toch niet. Oh, dat zie ik dat ze zich nog een flesje bier nuttig hebben. Nee, als ze een jaren is, dan hebben die direct sterke drank bij zich. Oh, die sloon het bier over. Zo'n bier over. Maar die hebben nog koffie, die hebben wel altijd koffie. Die Ja. komen altijd met koffie aan. Ik had nog gar niet proficiat gezegd. Van harte. Dankjewel. Dank. Namens het ganse team. Sterker nog, namens de ganse Umroep. Oh, Ja, ook dat nog. ja. En ik durf rustig namens alle medewerkers van Elien te spreken. Van harte proficiat. Die hebben dadelijk, maken we nog een feestpakketje voor ook kloor. Ook dat. Oh, dat vind ik wel heel leuk. En ja, een leuk stickertje voor op de fiets of een sleutelringertje of een zadeluvertrekje. Wat heet nog voorkeur? Alles. Alles. Goed. Ik ben gevaarlijk. Ja, maar dat zit Mitch wel drukker. Ja? Ja. De omroep gaat nog failliet aan zijn. En ik hoor je man, dit geeft het weg alsof het niks is. Hè. Ja. Dat is toch niet vandaan. Nee, ik moet niet zeggen, dat is toch net van hem. Ja, nee, ja, goed. Nou ja. Ja, maar niet. Hey, wie is het zo verder met oog? Gelukkig gezond. Ja? Dus toch over Nog geen last gehad van, gelukkig niet. ook nog niet getest geworden of Ook gemotten? Nee. Al de zo, hè? Proberen we natuurlijk. Hier ook houden. Ja, dat we ze allemaal voorbij gaan. Is het een beetje vol te houden? Met Verhoog? dit weer wel. Met dit weer maar weer. Hè. Maar dit is toch, ja, best wel blij is het weg is gewoon. Je kunt ze nog fietsen. Hè. Dat is even het goed. Ja, even. Heb je ook kleinkinderen? Ja. Hoeveel? 3. Wie oud zien ze? 16, 13 en 9. En die van 16 en 13, weten die de weg naar oma nog te vinden? Ja. Ja? Ja, gelukkig wel. Kijk, dan begint oma te glimmen, hè? Als Ja. het over de kleinkinderen gaat. Tuurlijk. Ja, best toch trots op. Nou, ja, nee, maar dat is natuurlijk ook lastig geweest met... Is het ook. Ja, absoluut. Heb je er nog een of andere oplossing voor gevonden? Nou, Via Skype of zo? Of, juist, ik wil je zeggen, je kunt toch FaceTime en ja, en appjes sturen en dergelijke. Ja, dat vind ik. Ik vind dat zo leuk om te huren en ook wie snel die ontwikkelingen gaan. Want hoe lang zit je al aan, hoe lang zit je al aan de app? Was het lastig om over te gaan op een mobiele telefoon met... nee? Nee, Ja, dat viel best mee. Ja, ik moet nog wel samen toe het vragen en dat ken je die al het beste uitleggen. Hè. Ze weten dat als ik ook het fout zit of ga wat, dan die lossen het wel op. Oh, oma dat en dat. Nou, die hebben het wel voor elkaar gedaan. Hè. En wie gaat je dat nou vandaag doen met de vierdag? Nou, om en om mogen ze eens komen. Om en om. Ja. Is er een volgorde bepaald? Nee. Het gezin in Baals. Ik heb een zoon in Baals wonen. Ik weet niet wie laat dat die komen. Ja, die hebben de zoon van 6 jaar. En dan die anderen die zijn hier
eigenlijk, ik weet niet hoe laat dat die komen. Nou, op een gegeven moment zien toch ook de grenzen met Bels even dicht geweest. Ja, maar die hebben de zoon en schoondochter, die hebben die werken niet op het Hollands. Op het Holland. Ja, op de Noorlanger. Ja, En waarom zien ze in Bels gewoon wonen? voelen ze schoon. Ruimte, Ja? vrijheid. Waar wonen ze dan? En Eerle. En Eele. Oh, Elen. Ja, dat is hier vlak over de grens eigenlijk. Ja. Dus, Ik ken me ergens aan de grote baan ja, richting, ja, wat is het? Maasmechelen. Maasmechelen. Ken Ja. ik me ergens zo'n bord Elen. Ja, ja. En dan hebben ze een boerderijtje of zo? Nee, gewoon huis. Een oude huisje, maar ja, oude. Het oude is er nog maar aan te zien eigenlijk. Die hebben het zo verbouwd. Ja, En deze zoon van 16, ja. of als de kleinkind, die Ja. gaat door naar school. Die gaat ook in Belgisch naar school. Ja. Rot al een beetje Bels. Nee, niks plat, gewoon roosters. Roosters koud, hè? Roosters! Jazeker, roosters. Dus wat ik altijd is echt roosters. Dat weet ik niet. Want ik ben van zuster vandaan, dus eigenlijk weet ik niet. Kalt zo anders dan ik. Had is ook van zuster van Ja, ik dat vandaag. is ook van Zas. Ik heb geen Zwitserse woord te bieden. Dus. Oh, het is Zwitserse buur. Oh, Mickey. Maar is internationaal? Maar hier in Roosteren zeggen ze de keuken. En dat zeggen we weer niet. Nee, Hè? Die koken in de keuken. weer Ja, koken in de keuken. Dan zeg je nog altijd beer of bijen? Weer. Beer. Beer. Beer.